Ja, dit is kwam. Cultuur Open Mic, zowel in Suriname als in Nederland. Uw verhaal vertellen, bel of app naar 880-2940 of 06138-38750. Tot dan! Ik denk dat president afspijt de. Voor echt samenwerken samen gaan naar ABOP. Maar als je een strafblad hebt, jij zelf bent crimineel, jij bent wanted. Dan van je one bepaald suma etron procureur-generaal. Deze minister is geen diplomaat. Hij is geen politicus. Het is dankzij zijn vader dat hij dan de kans heeft gekregen om minister te worden. Eigenlijk vind ik dat amana terwijl destabiliseren kontre etewan lezen. A minister is je in dat if you like president, no man do a VP next ook toe. Voor die amai doe om mijn dreigementen. Professionaliteit voor uno minister politici, mi vind dat asanat no de boy. VHP nap no a spijt. Wat if VHP bo abi spijt? No de. Lek van VHP uit troeboe. Want de helft van VHP no de eens. Radio Maar in samenwerking met La Spang presenteert Radio Media Voetbaltoernooi. Zondag 27 augustus 2023. Deelnemers Copa del Media zijn Radio Vrimangrong, The Voice, Yamureke, Razo, Mark, De Leon, Bonigrani, Tamara, Hulde, Cariba FM Rotterdam, Standvaste Radio, Poku FM en Kulturu TV. Inloop 12 uur 's middags, aanvang 1 uur tot 12 uur 's nachts. Voorverkoop van kaarten €20 voor duurder. Kaarten verkrijgbaar bij Markt Radio, Ricardo's Eethuis, Café de Dravers, Stefan, Bruintje en alle deelnemende radiostations. Surinaamse keuken aanwezig. Line-up: Sabaku, Corona Band, Combinatie 16, Amatare en DJ Pack. Plaats: Parkstad Eindpunt 21, adres Bob de Korverweg 16, Geuzenveld 1067 HR Amsterdam West. Zondag 27 augustus 2023 hoor. Atanso. A culture again. Nanga money you can buy wa also my no man buy a firi na also alte. Money you can buy wa olo if you malanga save money that brief me no man buy the trade. Money you can buy if you safety malanga save money that you no garan der veiligheid. Money you can buy one that ramananga save money that brief me no man buy for contact. Welkom kijkers bij een nieuwe aflevering van Culturu TV Open Mic. Welkom in Zwitserland, 17e rijkste land van de wereld. Uzonanga brada attention. Amaja moksi zodanig ala dus in area ala maja ala den day. Ingi day, inheemse dag en Javaanse dag, Javaans nieuwjaar. Ala den day amaja kan vieren, want ama moksi gevaarlijk. Attention, fawa kastrefi. Well, sausa taki, lek fau gwentik ba odi, ya, alasrana berada nangasa, iwi sot kondride, pude putang, odi, nawa gwentif unug batak uno kabiging da uno bar ala berada nangasa, ina air arbol peden desrefi tutak yongo, winawang, baru sref altetwa odi. Mina shita pa plain yongo. Behalve jou, mina shide ingi brada fita pa plain. Mina shide Janvanis brada fita pa plain. President ko giwa speech. En een woman bij de drap heeft pot Jessie Arki. Terwijl tenti belai. Het was een feestmoment. Sepsa srevi, zou doen een Arki pres. Zij doen een Jessie na presje. We meka mij takken aan legi veld. Ko, in feite eigenlijk, if je actie met dat die wat meer, takwa sansonet. Ja, mina af enka, mina af yang panisi. Dus ala de today na belangrijk de gimi. Ja toch, maar in de meeste gevallen de die dat in feite nou aan die voetbalzin. Ja toch, trouwens teke le kwa feest. Ja, maar in feite nou aan bezinningsday. Want volgens de voorouders voor UNO, nog de grootouders ook toe, de mamotoit wan katibo. Maar katibo dete. Isabi, de eerlijk nang ausrefi. En sami wangi van Fusmi Godoro, tapos sa president, tak
De eerste slaven van Suriname waren niet de Maron. If we go terug, kijk Kusi. Sabi toch, waren de inheemse de eerste slaven geweest. Den broedu vloeien eerst tapak grondja zo. Ja? Dan heb je de Maronnen gekregen. Maar wat we ook niet moeten vergeten, is dat Javanen hun bloed ook hier werd gegoten. Want mijn grand-grandpa, of komt dat kwam, toef de grand-grandpa niet. No, be collect contractarbeiders, ja zo. Ze werden ontvoerd vanuit hun provincies in Indonesië. Die de konja, dat de man bekofko, de man pot de man onderdrukt, de man ontvoert de man bada, de man bem roko. So mi up to welen grand-grandpa. Pe waf de mit en brada in a agrebiving. Gewoon a grandpa teo tak amay arka radio amatak chamigo so ang presi. Dadu cara mangono ako blake uit amatak na mi brada deja. Daw aksama de fesil kusem amatak enertijd de witman be ontvoerding voor de district in Indonesië. Dat de Tjade Konja zogenaamd als contractor. En isap te tu brada de. If je voor wang, if je voor map tjua bigi wa jompo. If je voor map bigi wa tjua jompo. Dat zo de ma praat de mano. Als ik het goed heb, de ene werd naar Saramaka verplaatst en de ander bleef in Komowene. Sabi? Dat denk no bij de contractors. Als het ware, ik kan tak. If him looking vinden de maat bij de slaaf. Ja toch wat ze werden ontvoerd zoals de Maronnen uit Afrika. Want de Maronnen waren geen contractarbeiders toch. Ze werden ontvoerd. Fudu de dot rokoja so fu mek wetma kongudu. Nanga de rijkdom zou abi. Dus, unom meka fout dat jere. Dat wij het nu zien als een memorium, een herdenking van Javaanse immigratie. Ja. Welk ook een mos is. Moeten we het ook zien als een dag van bezinning. Maar de meeste van ons zien het als een dag van feestvieren. Dat zo kono, ja, dus unom vergeet schreef dat Jampanisi schreef bij de slaven, ja. Jampanisi bij de slaven ook toe. De massa bij de ontvoerd uit de district, uit de provincies. No wo gota pasan voor president. I actie mile klas, zei de mek uno arka president. Dan mi o begin tegi, want lek van mi pchin de drape, me leer mi pchin sana respecti. En respecti, e begin also. En respecti je kisi te je gi respecti. Ano te je doing respecti. I mus ma gi respecti en if a president disi. Nanga elu sa beloftes. Tanga no ete. Sa net toon respecti gi unu als volk. Dat wie de balkats moeten terug verwachten toch. Om de eerlijk naar ons refi. Ine respecteer wan pompbediende, ine respecteer wan markventer, ine respecteer. Dan net tak ambtenaren. Ine respecteer was masai sir kramerij, ine respecteer was masai rokoin was supermarkt. Ja, kortom 60% fusranang ine respecteer. Wat I vind de mas denkbaar. Ja toch, tidak di, je tampoti futu tap unu ede. Dat suma os don arki de leef voor jou. Als je nog kan heugen, ik heb het gezegd en ik heb het gezegd. Want als je een liegbeest bent, toch, dan moet je het aankunnen om het te accepteren dat je hebt gelogen, veel ook, waar geen gras groeit en je bent een liegbeest. En wie gaat naar een liegbeest willen luisteren? Nog steeds.
Niemand toch? Niemand. Want dat if je begint zo, zij de me Congo arki a president. Met alle respect elkaar maar president. We leven in een democratische staat. Hij is niet president waard. Is naar Nederlands metaki. Uit respect noemen we hem president. Omdat het een democratische staat is. Volgens hem is hij democratisch gekozen. Ja, maar hij is geen president waard. Want if ik kom contact nanga unulek ingi brada nanga ingi sadai hoor 3. Brada funu ina strafu drape omdat de ma co-op die de ingi democratische rechten. De kost don takanga ununo. De obi die verontschuldiging. If ik tak ilus de man tersto ilus de man onmiddellijk. Nou kan het arkete van wakananga de tu brada funu sa ukiri. Om een rijkdom voor densref itu. Om een rechten sa densref abi. Sa unusref abi. Dat je kono, dat je huppel kon, dat blijft het bij praatjes. Dat je ons, of dat de regering of regeringen de inheemsen moeten respecteren. Isabito. En dat, wat about dat grondrechten vraagstuk? Want dat cara heer santak de vinden plaats. Is je? Dat, goede eerlijk. Zij de mek inoshimi drape. Ik heb geen tijd voor Larry Cook. President Serefiana Begeslek, ama may drape ng heer atiwan. De ingi brada bida mga kasiri ang fudringi. Alaman siya video. En ama konsensya niya meng masaptag boy. Die inheemse zijn ontevreden. Dus aan mij twijfelen van dringen of aan mij naar de man. Maar je bent daar. Nee, kijk. A president ay doet tak asap sana kultur. Ja? Want if you know a kulturus ma uno inheemse na kulturus ma ook. Zo heb je het ook bij de Maronnen, zo heb je ook bij de Javanen, ook de Hindustanen. Maar de president is een dummy. En onvredig taking. Onze inheemse broeders hebben jou een kalabas met kasiri aangeboden. Dat na fusweri tak ino lei. Kan de bon furuma no sabing. If mga yu takwataki, mga yu ko ufarin, da we drink nen tapu, na sweri. Ma omdat ama sabi, tak amano sapsana, ait jaman bellegaf, sama betak ik zweer trouw aan het volk Suriname te zijn. Ik zweer dat ik geen gifte zal aannemen van wie dan ook. Adina wetboek van grondrechten. Toch? A grondwet van Republiek Suriname, sorry. Ja toch, schrift duidelijk. En voor die amang kies akarbasi ng kasiri. Ja, bij deze was het kasiri, omdat het inheems is. Da ama sabi tak ama noma shweri. Want if a shwe, if a takemofo en a dringi, da karma a natuur out tekemoro snel. Aan de andere kant kan de ubeshen zo, tak no, de defende plaats kaba. Dus if mo dringi, dan kan de mo dede. Dat is een president, toch? Die geen geest heeft in zijn lichaam. Amana yeye. Dat is een president die niet in zichzelf vertrouwt. Isabi, kan de ama denki tak kan de mo chirmileka president voor Haiti. Dat want tak, if you kwaka nga denki dat, dan na consens van toch? Bigis ma bota consens van. Maar goed, hij heeft het gedronken, trabrada dringing. Mama vergiet wansani, tak na waswera, maar sweri drape. Tak if anoko woord tuna, lekvasama tak, de inheemse moeten gerespecteerd worden, grondrechten, vraagstuk, noem maar op, zal voorvarendheid geschieden. If ano doing, anaturo play nanging.
An natuur op payeng karma naking. En if I not doing that, if I not look boom, bet your life 2025 amane doro. Amano doro 2025 if amano make a word war. No, je tak about door 2025, maar een partner van Manse Revi, het tweede hoogste man. Kijk, overal in Suriname had je bijna feest, kan je zeggen. Die soort feestdrappen, dat hoort feestdrappen. Hoe zou ik van punt dat even van vorige regering zei hoor feest. Maar veel Revi, consensus en mama toe. Ze verleden achtervolgt hem. Vooral na de wedstrijd, de man keurig goed in DNA. Hier kiest ze de man draai. Ama bere draai en dan go zo vara. Dan kan man horen heer CV voor. Ik ben Leefan van Bouterse geweest tijdens die koep. Ik ben jungle commando geweest. Ik heb dit gedaan, ik heb dat gedaan, ik heb dit en dat doodgemaakt. Maar net tak about this maar samen kiri. Maar die man eigenlijk VV tak amana trobi destabiliseren kondre etewan leesi. Net als in de jaren van de jungleoorlog of binnenlandse oorlog. Kijk, in feite na lek fasambe tego eerder bato. En we moeten niet ontkennen. We moeten toegeven. Die man wil gewoon weg geschiedenis maken. Ama de 3/4 ba. Ja toch? Ama schreef geschiedenis. En mi begu nu achterin volgen. Voor een moordenaar of voor een soldaat. Kotroang voerman. Isabito kotroang moordenaar, kotroang politicus, kotroang eendagse DNA-voorzitter, kotroang, noem maar op. Telekaman kotro koningsrevitu. Ja toch? Maar, sa amawa tego nu netjes. In feite eigenlijk, mi ate brudu. Wat if abede trakondre? De man be potama in verzekering ba. Kote kwa voorbeeld na mevrouw Assawini. De masi mevrouw Assawini le kwa dreigement de uitlatingsasma doet. Sa de man doet RBTT toch? Sluipen te kasma charasma via Francie. Moet gelijkheidsbeginsel niet gelden dan? Want mijn God, die man is een VP. Die man heeft uitspraken, dreigende uitspraken gedaan naar het volk toe. Je teki Hans Koen. Maar je Hans Koen, na broeder Hans Koen. Je Hans Koen, na verkracht Hans Koen. Je Hans Koen, na brandstichtende Hans Koen. Je Hans Koen, becreëer burgeroorlog. En amawa tegi netjes. Dat if weer ama ede, dat amai creëren een burgeroorlog. Unaf go suken fara. Maar giwan politicus, giwan vice-president, en daarmee tek president kwalijk. Alalis amai meka semfout a VP meka semfout. Maar om regeer mag, omdat hij de machtsdronken is, die ne doe maar niks. Dan moeten we onszelf nu afvragen. Waar is de rechterlijke macht? Hebben we nog geloof in de rechtmacht? Is dit wat men noemt democratie? Niet toch? In feite eigenlijk. I broka her democratie moro erg. I meken kotrowa hel no, want als je zegt dat je in staat kan zijn om je handschoenen, je vuile handschoenen weer aan te trekken, adina kasi dape, if de maar meer je weer handschoen, nou burgeroorlog je creëert na dedo in de plaats baka, broedu of adong, verkracht of verkracht. Dat niet etek a president kwalijk. You no kan tak, je moet je verontschuldigen moro. Hij moet direct de land uitgestuurd worden. Want if ABD Amerika, ABD Nederland, liep Nederland, ABD Singapore. Singapore, ABD, hier is aan Singapore toch. De man na probleem heeft na politicis. Ik doe de soort handeling die zie. Yo dede. En dat is naar Singapore toch. Kau tak about suma nga suma bendrape.
de minister van Binnenlandse Zaken, a voorzitter, a eerste man voor parlement, hij moro helemaal in parlement. A voorzitter voor parlement, bij de aanwezig ook toe. En ze hebben deze uitspraken toegelaten van de vicepresident. If at desotak sang kong, is het wiens schuld? A regering nog bos in het systeem die zie. Moet de president niet zeggen van dat ik sa in landsbelang ga ik handelen. Nieuwe verkiezingen uitschrijven. Laat me dan de vraag beantwoorden zoals u heeft gevraagd. U begon met de voorzitter van de DNA. Klopt? Oké, en dat is... Laten we daar blijven. De voorzitter van de DNA, is hij dan op dat moment voorzitter dan van de DNA? Kent hij de wetten niet van de DNA? Of moet ik soms zeggen, kijk, ik ben niet racistisch. Maar soms begin vieren nu toch, omdat manga ja kondremang, omdat manga je jersey, omdat manga je die one partij. Dat wil ben precies zo. Maar me kabe de wan tra partij voor oppositie no. Ja? En dat pekba, ik gi wan weerspiegeling, dat racisme, rassenhaat, akunu, atang ete. Isabi? Want omdat amang ay gersju, omdat VP ay gersju, omdat yun ang in een partij, dat tolereer je dat. Dat wil zeggen, je doet je werk niet naar eer en geweten. Je doet je werk naar eet en geweten. Het is een groot verschil. Misaptak boon furusma, sano desofara, sano sapsana deftige woord, no sabi. Maar het verschil tussen eer en eet. De geweten blijft. Snap je? Ja. Dus als we praten over de voorzitter van de DNA, moeten we gewoon duidelijk zeggen dat hij niet waard is. Ja? Dat hij zijn werk niet naar eer en geweten doet, maar naar eet en geweten. Isap na likva VP betak dat. Mino man doe niks, mina koud tere me hori. Dus Aman schrijft nou een kouterenhouder. Wat mij wel hekelt, wat ik tak zo net, om mijn man bij de drapen, na een minister. Een minister voor Binnenlandse Zaken, sa dit te meer wat Jan Panisi. Want a day, nou een herdenking, een memorium, toch? Voor a Javaanse emigratie. En op de one day voor een partijpropaganda. En dat heeft hij gedaan. Dat zeide ik met de kamer kwalijk. Want toen Maruf de Singapore Libi kontranga nou na Jawa Festa, dan maar stop Maruf. Met dienstverstande dat hij het niet in een politieke sfeer wou hebben. En het lied Libi Kontranga valt direct op de politieke situaties die er plaatsvinden. Maar nu hebben we het over de Javaanse emigratie. Waarom heb je de VP niet terstond dan gestopt? Want hij mag ook niet toch? Het is onze dag. Het is een herdenking van de Javaanse immigratie, van onze voorouders. Dat, tolereer je dat? Dus dat wil zeggen, je hebt de Javaanse integriteit in je larsen gelapt. En ik hoop dat de Javaanse broeders en zusters, de overige, ja, die ook daar waren, hun hersenen openen. Wat anof dat de man bem kon drapen toch? Anof ko arki
was masoko weer dot handskoen. En of ko arki tak tu partij ei godoro in een verkiezing. Was dat de motie eigenlijk? Dat de man op contact. Dat wist lek van de man potbus. De man op kong. Want dat wil zeggen, ze gaan direct weten dat je ze misbruikt. En dat hebben ze gedaan. En ik vind het kwalijk. Ik vind het een kwalijke zaak van de minister. Precies aan mij bekleed, Binnelandse Zaken. Een van de taken van Binnelandse Zaken is projecten opzetten, programma's opzetten om discriminatie, racisme aan te gaan. Allerlei soort zaken. Dat zijn ook in die taakomschrijvingen. Nou, maar even die uitspraken van man. Die racistische uitspraak. Omdat ik een Javaan ben, heeft Radio 10 dat lied op een heksenjacht tegen me begonnen. Omdat ik een Javaan ben, dan heeft de waarheid geschreven over me. Maar haardragend, maar nee, begrijpen maar, maar nee, snappen ze. Ik denk, zij zijn eigenlijk naar een minister eigenlijk. Maar nee, de grap eigenlijk about sang ego, hè. Hij denkt dat het echt om hem draait. En niet om zijn actie en dat hij daarvoor zich moet verontschuldigen en verder distancieren van alles. Kijk, de minister, deze minister, is geen diplomaat. Hij is geen politicus. Het is dankzij zijn vader dat hij dan de kans heeft gekregen om minister te worden. Ja? Deze minister weet helemaal niet hoe zaken diplomatisch aan te pakken. Ten meer, deze minister is niet ready voor kritiek. Want als je zulke hoge functies bekleedt, toch, moet je dan tegen kritiek kunnen. Kritisch moet een mens altijd zijn. En kritiek moet je altijd aankunnen. Want als je rommel uitkraait, ga je rommels weer terugkrijgen. Ja toch? Want siya precies zo. Sa je voer in een computer en je want printen uitbakken. If je voer in rommel, je print uit rommelbakken. Ja toch? Bigisma leer unu. Tongo no abi bonyo. Dus if I talk about racistische handelingen, of in instantie, hij projecteert voor werk racistische handelingen en sani uit, is just by talking. Want hij zelf is racistisch. Ja toch? Op zijn manier. Wat ik begin na Radio 10, dan na STVS. Ik bedoel van, come on. Dat is niet diplomatisch. Ja toch? Te meer baka. Je fout. Je fout. In plaats je projecteert voor werk racistische sentimenten tegen. Je schrijft. En zorg je doet nangara kadoro. Dus van dus qua mening voor een gemeenschap die voor de Asani. De man vindt dat pelang abob na partij sa pusha sa dat hebben kan tak so wani VAP of zo. Maar if de two partijen die komt op een podium hoor je dit vaker. De Javaan, de Wong Jowo, om te bij elkaar komen. Om te dit en we moeten dat. De Maron moet dit en de dat en de dat. Er wordt nooit gesproken over een eenheid, nooit je Shia. En amanabo abasan die si een partij bij de multi-etnisch. Abba probleem dat ook bij de multi-etnisch. Dan zou je niet kunnen praten over racisme of ervaren dat mensen racistisch tegen je zijn. Kijk, we moeten eerlijk met elkaar zijn. Het was een Javaanse emigratie, herdenken van de Javaanse emigratie. Wie zagen we meer daar? Wie stonden allemaal aan de frontlinie? Toen als zogenaamde koning met een comedie drapen. Niet om racistisch te zijn. Het waren meer Maronnen toch? Heren van de mij bari, de heren van de mij juichen. Het waren gewoon mensen die hun verstand niet wilden gebruiken toch? Om geld. Want toen zijn ze daar gekomen. Ik denk dat de man monif go paibus kon drapen. Ik kom van Kommerwijnen, ik ben van Kommerwijnen toch? Is dat om mijn Kommerwijners nog go? Want ze hebben betere dingen te doen. De money naf Tamara. Omdat er bussen werden gezet toch? Mensen werden betaald toch?
iri kan tak ayafansa gemeenschap de breni teo pot tuagi fufuar luta. No. Ayafansa gemeenschap kom bigi tegu nuasani. Ayafansa gemeenschap hore atino. Wat if a criminaliteit sa de so verruwd no de. Hij spreekt unu aan. Dat zijn we bang wanneer deze gasten die zo dictatorisch zichzelf naar voren brengen, die zo maffia-achtig naar voren brengen, die niet weten hoe ze criminaliteit moeten aanpakken, dan zijn wij bang. Dat wanneer zij nu de scepter, de kans krijgen om de scepter te zwaaien, om als president te worden en vicepresident, toch? Dat een vrouw na umapching na klaarlichte dag lik onder een mindere foto de mij verkrachting. A Javaanse gemeenschap dit daarvoor, hij waken daarvoor. Moet de eerlijk naar hij schrijven, omdat niet dit op veld. If klaarlichte dag de mij roof en schoot to no de next nothing doing. Dan lukken van de mij tjades refik ba. Crimineel-achtig. Domme uitlatingen. Dreigende uitlatingen die ervoor kunnen zorgen van je bent in staat, je bent voorbedachte raden nu bezig om een burgeroorlog te creëren. Om weer te kunnen verkrachten. Om weer te kunnen vermoorden. De Javaanse gemeenschap moet tegen je eerlijk. Te meer een inheemse gemeenschap. Hey vrede. True met tegen de mijn vrede tak jongen. If de man die skong aan de macht. Aan een roofmoro gewoon vrij. Nou verkracht gewoon. Laat het duidelijk zijn. En dat tak ayam panisi lek me. Hij pleegt tak hij hemel op. Hij tak about eenheid. En hij hoort rekenen naar een veiligheid voor een Javaanse gemeenschap, naar een inheemse of een totaal Surinaams gemeenschap. Om sang. Nou, om eigen belangen. Om money. Wat de masap tak de na next. Ze hadden niet eens een halve zetel toch? Maar omdat een samenwerking toch? Dat je denkt de Japanese de zo low. De ingi de zo low. Igo tek de na nga bus. Igi de een pakket. Moet igi de maar een pakket na waardeloos hè. Een pakket sa de man kisi na waardeloos. Moet igi. Wat if abe absoluut met die. Na nga desan dat ete. Dou be kalafu. Dou be kataki. Maar de man bij afvallig gewoon. Nou, omdat afvallig nap next food, de wan sabi de drape, die kan vrij nyan, vrij dringi, isabi tok. De man longkong, de man kiswan chin chow chap, abo prat money. Percaya lu ne prat money ya, te percaya lu re orgasani, na money voor sponsors, en suma na bigi sponsor, na abob. Dus in feite eigenlijk, percaya lu is geen bedreiging in de politiek. Is geen bedreiging voor de samenleving. Iedereen weet dat de PL eet van de ABOP. En iedereen weet dat de ABOP ook vis in de visvijver van de PL. Allemaal sabi. Dat if je begint precies zo nou, dan moet de PL oppassen. Want a integriteit, a saamhorigheid, a standvastigheid en a eenheid binnen a Japanese, je vertrapt. Reden door sang, fugo hemelcriminaliteit op. Ino rekening naar een veiligheid voor je eigen Javaanse en inheemse broeders. Want met dat Javaanse inheemse, is dat vast om bij karmik balik eerste tok. Bos Javaan. Omdat ik ook Indiaan ben. Dat wat ik, daarom ik met takasan dat die Javaanse en inheemse broeders en zussen. Ino rekening naar een veiligheid. Ah, die de machir de tu brada funu drape. Pimo fobede. Nou, omdat a concessie, gi na amasa, you a profiteer. En dat is sluw. Dat is ook politiek.
is politiek op hoog niveau. Maar eigen belangen verstrengeling. En de PL moet goed oppassen. De PL moet goed oppassen. Behalve de kouterehouders na de burikisere, isabi tok say hara karmi itu. Want die mandat na zolang de ma feno chimoni, de ma feno kleinigheid. Sabi tok de ma feno pisdoti, de ma feno roko. Dat de ma dek bama de kring verstang. Mio tegyu. PL moet oppassen dat ze niet eens een kwart zetel gaan krijgen. Echte met tegi. We talk about professionaliteit voor minister politici. Mi vind dat asanat no de boy. En het is bel voor abe, want bel voor berei ik zie nanga lanti wagi. Liever ik sang lanti wagi, lek minister een crimineel ma sabi da boma e bawa ma oso drape. Yap amoksi sa eli opelak ina media. Ja, bronto na de uitspraak van ja VP, ja president. Onprofessioneel, allemaal. A level voor a politiek. En dan heb je nog regeringen die nog feestjes gaan houden met gedenkdagen en zo. Is het niet beter om het te laten voor de private sector? De man zou een orgaan feest, de zo. Moet de regering zich niet gaan focussen op het stabiliseren van de economie? Hoor je zelf dat apizati. Dat is waarvoor politiek eigenlijk is. Stabiliseren van een economie, zorgen voor welvaart en welzijn van je burgers. Maar omdat de man de bezig zo, dan zie je hoe onprofessioneel ze zijn. En het is niet iets van nu. Maar nu de na schering en inslag. Dat ko begin zo, luko. Dat mek met tegen toch. De woord toe mooi arki. Stabiliseren van de economie. Mas masano skoro fara no sap sama takasan dati. Isabi toch. Of was masabay en skoro papira. Taketu. Machabis masabi papira manabay de bay. Wat misapwamang amana master, amana bachelor, amano matak Engels, amano malis bungfas. Amano matak bungfas is refitu. Isito ak mamana master, ama bachelor, ama alla soort sani. Maar stabiliseren van de economie is een deftig woord. Soort regering sabasan dati. A regering saptak akan kisa volk na nga sandat. Wat zij doen is stabiliseren van hun eigen zakken. Dami de eens na ngayon. Of komt dat gides masane verstaat deftig woord. Na fat de egi saka. Ja? En dat gelijk heeft u ja. Herdenkingen van de Javaanse emigratie, Hindustaanse emigratie, moet je het laten voor de private sector, ja. Sumanayu. May sapfa bigis matayugba, when money talks, you know what works. Mino taken grofu. Het is niet netjes. Ja toch? Mino tron kanape. Sapsa kanape betak laats in a DNA. Ja toch? En hij vertikt het. Hij zegt gewoon dat het ook in het woordenboek voorkomt. Ja, maar na lousy. Ja, maar ik ga het niet doen. Maar when money talks, you know what works. Ja? Waarom moet de regering of moeten regeringen feestjes gaan houden voor zulke dingen dan? Waarom? Zeg me. Meka volk doe egi toch? Meka volk doe egi. Je hebt ze al een vrije dag gegeven. Heeft de man organiseren? De man organiseren. Maar nee. Stemmingmakerij. Ja toch? Eigen belangen. Want je vrede, tak awet eikong. Awet to nemen aan. One man, one vote, one value. Ja toch? Landelijke evenredigheidsstelsel. Je vrede. Want if je no be vrede, dat ibo doe, lek van wat regering bem doe. I bem gun afvalk voor doe de doe.
ibem spa anu gide private sector if de bewa orga wansani. Ma yusref wan orga go noma fu mek propaganda fu loudes matak ikan fenisting. Je moet oppassen. Kar mau plein, kar mau naki breed. Ja? Want a volk sap sana sansa de kar foyar langa inakunu en a wayar langa ti wan kombaka ibigi bong baca ogi. Want so de wet ma bedu tok. Bong baca ogi unu. Sabi tok bong wa embre fer figi unu. Low unu nanga wa lot fuwa wagi. Isabi to, dat moet je gewoon voor de normale burgers laten met name de private sector zoals u hebt genoemd. Isabi, dat is dan de lukut dan ik kan tak ai. Laten we dan de economie stabiliseren. Dat is onze taak. Daarvoor worden we betaald. Maar je ziet batok. En te wan burki, mit take altijd. Un verstami bumine karisma burki er. Maar burki no ma verander kotrowa asi. A burki kan gedragen schrijven kwa burkau. Dat kan. En dat nasasa de mij doe. Ja? Mino karde wa burki. Ayap somane arkitok. Mita kwa burki ino ma verander kotrowa asi. Maar burki kan misdragen schrijven kwa burkau. Ja? Wa karbau. Sana tonga botak wa watrakau. Tiara watra kau go mita abroki. Oh, har you go ina watra omdat de malat na ina via watra de mai wakag watra si. Iji? En so, wan burki kan misdragen schrijven. En dat na sa yeshi tok. Dat na sa yeshi na a karakter tanso. A karakter dati we shi lek tak kom no tak we. De ma e shi a volk lek kadavers. En ding na de askier. Isabi tok. A karakter di si tok. De ma e shi lektak a volk na de mira en de na de springhan. Go look a film The Ants and the Grasshoppers. Ja, da yo shi tak a springhan. Hij doet alle soort dictatorisch fasi fu mek a mira, ongeacht soort mira, blaka mira, sukru mira, redi mira, draag mira, isabi tok fu char anyangkong en if de no char anyangkong, do chis fong. Dat na puur sa itang vende plaats. Maar a volk ay opokba. En daarom ik met tega volk toe. If de G teki, if de potbus gitak yo go 4 presiri, go. Isabi, if de giwan pis grong im teki na you reg. If de man giwan lanti roko, tekeng. Want adina grondwet, tak arbeid ide verplicht voor kisi. Inom sheng, inom vrede. Maar tayuru doro 2025. In purenjeng. Want teno purenji dit soort gasten die sitok. Sabi gisma lerunu. Ouro guentif todo na kraskrasi. De vos verliest zijn haren, maar niet zijn streken. Dat mogen ze me kwalijk nemen. Maar het is de naakte realiteit. Dat nou sa sabi tega president pos ama make akkoord na nga coalitie disi want if you look kijk u kalifa so fu kritik tab ding via p ministers wis fay wani kan dra poti masawe shija tak wa juspal minister weger fu regel de formaliteiten fu a benoeming fu a PG procureur-generaal a edema fu openbaar ministerie omdat ama voorzitter sa apang strafblad na de een sa nga benoeming. Maar als je een strafblad hebt, jij zelf bent crimineel, je bent wanted. Dan van je one bepaald suma etron procureur-generaal. Luku, antwoord no vara to. Antwoord de dichtbij. Als het gaat om de procureur-generaal. En laten we even eerlijk zijn. In welk land heb je in 3 jaren
In welk land, wijs me een land, ja, waar er in 3 jaar nog een waarnemend bestaat. Ten meer een waarnemend procureur-generaal. Dat zijn we stapelgek toch? Daarom ik aan veiligheid nog dit toch? Daarom ik aan criminaliteit ik wel log toe toch? Sormi in sot kondre tanga in wang kondre sa de overbevolkingsrif in kisa sandati in sranang wang en tanga no unawa procureur-generaal ete. Waar niemand die alles doet die op stokken draait. Ja? Wat de eerlijk. Iemand tak about de inheemse zij kiri. Iemand tak about de inheemse zij sroto, de inheemse zij sroto. Iemand tak about asawini. Maar no ma tak about wa masap om en vonnis. Tapening. Ino ma tak about wa wahan. Sa frigwe. Dat schrijft ino ma tak sa plicht om en san in sranang. Ino ma tak about wa oso. Sa corruptie vind de plaatselijk surfen ng HPSG of je karing. Dat fa kude eerlijk. Dat if a minister no aan verleen medewerking en zogenaamd ete dema die na coalitie. Zie je een coalitie in Suriname? Ja toch, in de politiek heb je oppositie en coalitie. Maar zien wij een coalitie in Suriname? If mina you mitak mina blood brothers na you. Mino juk you na nga dolak na ibaka to. Mo probeer fu beskerm you talk. If COVID bari we probeer beskerm musref. If oorlog bari une luku blaka ready weti of so san moro we beskerm musrefi. Maar zie je deze coalitie elkander beschermen? Eeuwig de man die si libilik, de mij gedragelijk schriftelijk dagu na nga puspusi. Arki bunsa mitaki. Mino karno as dagu na nga puspusi. Mitak eeuwig a coalitie top disi ei gedrag schrift lik dagu na nga puspusi. Want eeuwig de fetanga de schrift. Eeuwig de eerlijk mine vrede taking. Arki van je lei. Ja toch? En ik heb het recht, het is een democratische staat. If we do lek karabu in Bari, if we libi lek dagu nanga puspusi, dan moet het gezegd worden. Want iwan got nanga 2025 maluku saye doe ete. Dat if een minister no aan verlien medewerking, is toch voorbedachte raden. Ja toch? Is toch voorbedachte raden, wat im luke simpel. Een minister is je in, dat if you like president, no man do a VP next ook toe. Voor die amai doe om mijn dreigementen. Ama weer in dot handskoen. If am weer a dot handskoen, dat you like president, no man shatama futu. Dan mi like minister samim doe, ja, bif draait a patiki. Want a vice-president na mi voorzitter. If mi me kwa kik, amai skop mi like belly. Isabi toch? En dat naheerstaat, het is niet moeilijk om zaken te analyseren. Het is niet moeilijk. Tekstanalyse is nooit moeilijk. Als je goed leest en goed probeert te begrijpen. Sumana een minister. Een minister na wa kouterehouder. Een minister na wa jakenekker. If no zo amdelijk a ingi minister voor unu van ik pik het niet. Ik leg mijn portefeuille neer. Nadat je bitana doet. Maar is het ook amok zo doa sandat? Niet ook. Amok zichzelf in bepaalde sessies, in bepaalde momenten. En ze even lee, want amus lee. Dat zij rekenen aan minister die zo doet. Ano tak amano wani. Ama bif draait tapatiki VP. En ama sabi tu. Wat if president refi mus draait tapatiki VP. Dat is mana milik minister. Mim draait tu toch, wan mim nyang. Ma, itaka sambong. Wat if iluku a coalitie? Fosse tu president e draai a kondre. De man op wan beleid. Dan, dus VP op IT ministers. VAP op de rest.
De mij draait dat zij. VPF voert beleid uit. Zogenaamd. Heeft naar beleid en voer uit. Maar omdat Wabasan is een ABOP-minister, is een VAP-minister. Maar allemaal zijn in dienst van de president gekozen door Surinaamse burgers. Hij beveelt de minister van wat ze moeten doen. Hij kan ze ontslaan. Hij neemt ze in dienst. Vast zo ga je geen medewerker verlenen. Dan moet je ontslagen worden toch? Toch de man dat Christophe Verlingen komt. Dan kan je vanuit gaan dat president. No, tek een echte besluit omtrent wat minister gaat niet op basis van het niet kunnen leveren van prestatie een minister vervangen. Maar op basis van, als de VP zegt ja, dan doe ik het. Mi brada, sorry. Volgens mij ga antwoord is dan, na alle respect mi wan corrigeren even. Ja? Want je tak about de regering. Sorry. Omdring je tien zo, hè? Je tak about de regering. Maar, mi wan corrigeren even. Seranang no op de regering. Ja? Seranang op voor regering. Nanga wan koninkrijk. Uno vergita sandati. Ja toch? Regering VHP. Regering ABOP. Koninkrijk. Want koning de nama Ruina. Ja toch voor enkele maronnen. Nou een regering toe toch? Oké. Sumai bepala koers. Cambio. Casino. Nou een regering toe toch? Suriname is een doorvoerpost van drugs. En wie doet dat? Mafia-kartels toch? Nou, een regering doet toch? Wat in is nou een oplossing toch? Dus ik kan tak voor regering, ja, naar een koninkrijk. De resterende, naar een volk. Dat aan een regering. Wo abif teki, zou tisi, ununa mira. Ja? Dat if je tak asan dat je nou, dan moet je furu ba. Moet je furu. En daarom ik assistent voor libile krabu in bari. Of voor libile dagu na puspusi. Nou dat je tisi toch. Dat je tisi de president beëdigt en de president ontslaat. Zij de wou wet nog conschrijven toe tak ascrivi de president mag zichzelf ook ontslaan. Wat de president schrijft no de rooskleurig. A president schrijft hij maakt om een blunder. Na een zogenaamde licht in de tunnel. Unom toe lek tak we verkiti toch? Om tak van de sande. Wat wet moest de ook toe. Zal schrijven. Niet alleen de president die beëdigt en ontslaat. En ik ga je tweede correctie wil ik doen. Een minister wordt niet gekozen door het volk. Een minister wordt gekozen door een politieke partij. En weet je hoe een minister wordt gekozen? Motegi kan de... Minotei tak mo leren sana politiek hè. Maar dat is politiek Suriname. Daarom zeg ik altijd, er is gedoogpolitiek en rechtvaardig politiek. In een politiek partij heb je sierpaarden en werkpaarden. Ja? Sierpaarden zijn paarden die investeren. Ja? Ze zijn geen werkpaarden. En de ministers die er daar aan zitten, die voorgeschoven worden door hun partijen, na de wansa trouwen money tijdens propaganda. Dus men moet ons niet komen uitleggen dat het democratisch gekozen is. Want ze worden daarvoor geschoven door hun partijen. Dat if dat be gomoro furu, dat eitro minister. Ja toch? Sano moeilijk fushi. Dus al zeg je me nu van de ministers van ABOP, de ministers van VHP, so mi kan tak ook tuere. De oppositie
Er zijn oppositieleden die nu in de coalitie zitten. Er zijn ook spookambtenaren die ook in de oppositiehuizen komen. Is je? Daarom ik met takitok. Te you no de wan minister moro, da idom tis minister moni moro. De introngelijk wan normale burger. If you are not DC moro, no tis amoni moro. Want a wet schrijf once een DC, altijd een DC. Once een minister, altijd een minister. Once een president, altijd een president. Ja toch? Once een moordenaar, altijd een moordenaar ook. Zo moeten we het bekijken. Once een bedrieger, altijd een bedrieger. En dat nou was aan ompuru. Dus ik had tak wisot minister Iwani. Ja? De mau fight this refi. Ik denk dat president afspijt nodig. Voor samenwerken samen gaan naar ABOP. Want u kan heel goed eten dat president Bouter zo. Maar op een samenwerking gaan we naar ABOP ook toe. En hoe ze vast aan het lopen uit de hand. Bouter play de man schak, voor de man schak gewoon. Dan nodig via PR Fade. New front bij Abba Samson ook toe. Naar ABOP PL. Nodig via P uit zichzelf. De man moet uit New front. De man samen moest Abba ervaren van hoe een samenwerking uitziet met de ABOP PL. En daar wil ik zeggen dat ABOP PL, maar het is overduidelijk wat er gebeurt. Oppositie van president. En nog rooskleurig. Het is onze president. En wij doen het goed of wij doen het slecht. Moment dat maken afdrapen verwacht je wel een sterk figuur te zien. Want hij draagt Suriname. Sabina, visief Suriname drapen na eerste burger voor Suriname. Heb de masja eerste burgers wat denken ze van de rest van de burgers. En voor de VP om die man zo te zetten, in zo'n positie te zetten, als wat wij denken, beschamend, respectloos behandelen. Wat denkt u, meneer Atensio, ter afsluiting van ons programma, wat denkt u dat de president zou moeten doen? Wat is nu van belang dat de president doet om te herstellen, eer te herstellen? Een kabinet in wankel van alle kanten. Oké. Dami wa corrigeri baka wat die dua uitlaat. Is absma namik ba. Ja, krintakina krilibi idut idita uitlating zo net. Hoe je dan keert of draait, het is onze president. Ik wil daar een correctie doen. Misschien uw president, maar niet mijn president. Ja? Ik heb hem niet daar geplaatst, want ik heb voor mezelf gekozen. Ja? Misschien uw president. En ten meer, u heeft het ook duidelijk gezegd. Ahoog waan voor ing. Na nga vastvatjaren is toch geen president wordt. Want als je als een lichtbeest gedraagt en je woorden niet kan nakomen, je beloften niet kan nakomen, ben je dan een president dan? Niet onder mijn ogen, niet onder de ogen van Atensio. Ja? Dus dat me even me corrigeren, met alle respect. A tweede, die actie me even happy abispeet, omdat in er tijd regering Bouterse, Amerali, ja toch? Dan heb je New Front, de man bij Rokwanga ABOP. Laat me u één ding zeggen. De politiek die men beweert vies en vuil te zijn en laag, toch? Is niet naar waarheid. Politiek is slechts een woord dat bestaat uit 8 letters. U mag het nagaan. Het is hoe je de politiek bedrijft. Dus als je me zegt dat als de VAP spijt heeft, die is maar leren toch te doen aan saninum abi spijt. Ik denk dat VAP ab spijt. VAP sabi tak o ab te maken ng mga masa vonnisneming. VAP sabi tak o ab te maken ng mga masa beplicht burgeroorlog. PHP sabi tak o aben te maken ng mga bankrover. PHP sabi tak o aben te maken ng mga militer sa tagdati ing bede leefwacht
fu amasa de bekar dictator, VAP sabi toch? Ja toch? Want Brunswijk heeft het zelf gezegd, hij was lijfwacht van Amoro Biggie Gangster, Bouterse. Maar dat VAP besabi tuto. VAP was roto Bouterse tuto. VAP was roto Bouterse. Isabi? Miano about this? Mametak fa desande. Na vraag sa you aksi mi. Da if you sabi, tak amandati. Sana voorzitter van partij dati. Aba record dati. Da macht. Isabi to machti. Want je bent machtsdronken. Ja toch, nomo iwan ko inabouwend. Jus refuan nyam money toe. Ja toch, da ikise. Ja bouw is gekozen. Is voorbedachte raden toch. Da soort spijt ama abi. Hoe dik is een olifantenhuid? Huh? En als men zegt dat je olifantenhuid hebt, ben je schaamteloos. Als men zegt dat je een buffelhuid hebt, ben je ook schaamteloos. Want awana olifant atrawana buffel. Mio tegia santide. Is het ook? Dus VHP nap no aan spijt. Want if VHP bo abi spijt. No de. Lek van VHP uit trubu. Want de helft van VHP no de eens. Ja toch? Dat heeft de abi spijt. Dat be broka regering direct. De be harastekker. Lek van Brunswijk be Bari. Als men de koers niet wil droppen, dan is er niks anders dan inpakken. De beloop toch? Want tangan nu a koers egwa loktu, benzine egwa loktu. Alles aan egwa loktu. Maar om makti, ja toch, om a safe, awa redden de concessie sakisi, de gold concessie, udu concessie, soort concessie, noem maar op. Ja toch? Dat amano harastekker. Maar if je ask me if VAP abi spijt, want misap tak VAP na spijt. VAP na olifantenhuid. De kan bla doe ik tak de klagen, maar ano president na vice-president basi. Na vice-president na president basi no de. Ja? Ino si tak vice-president doe alla soort moeite voor verdraaien amnestie wet baka. Ano gibouterse? Na Brunswijk. Nak de mga nak Brunswijk no de food di Brunswijk tak yung otro president. Otro president. Maar VAP na abispeit. Ze zijn ook schaamteloos. Wat if de abispeit? Dat de harastekker direct. Dat wiswa zaken kabinet ko in de plaats. Ja toch? Wat toch imag regeer ite wayari. Dat is bij wet. Jullie president regeer wayari. Maar wat zaken kabinet in de plaats. Dan in een zaken kabinet, dat alle partijen zijn met deel in de politiek, is door in het kabinet. De enige oplossing, if je actie me, ja, want de man nog para boto, together, de nog para boto, ja, is een leugen. De man nog mag deze refi, de man discrimineert deze refi, ja toch? Zij de mek je de krioro. Kutak rato, de krioro in VAP, ne bambel de maron. Mek de bambel de maron, no? Want in de VAP heb je ook kriolen, toch? In de ABOP heb je maron. In feite na kriolen ook toe. Want alamay siyang fubartak wasra namang. Ja, nangamo voor de takima innerlijk schrift de manos ranamang. If de man be abispeit, zij de no be bombardeer ABOP. Ja, toch? De man de uiterst voorzichtig. If je actie me sana oplossing, motegi wansani. President, je kan het niet aan. Geef toe. Hou je eer aan jezelf. Ja, de pura stekker. Dat na enige oplossing. Pura stekker. Maar no kong tapa volk more en no motiveer de coalitietoppers voor je voetak. Ja, maar luku pa probleem bede. Gelijk hebben jullie. A probleem begin na de vorige regeringen. Maar jullie hebben het
van kwaad naar erger gemaakt. Te meer een puinhoop ervan gemaakt. Want als je die loze beloftes niet had gedaan, ja, bij de zogenaamde slimstemmers stempot je, te meer Creolen ook toe, toch? Dat unobodeso. Unobodeso, eerst 200 dagen, dan een jaar, dan 2 jaren, dan licht in de tunnel, dan om een soort sani, dan gaat men verlichting zien. Soort verlichting. Is je? En we gaan nu 3 jaar, 4 jaar. Je kan het niet aan. En je wordt gebruikt met je eigen rommel die je doet. Door je eigen hoogwaanheid word je door je eigen coalitiepartner, met name Abob en Partij Luhur, gewoon op je hoofd getrapt. Ja? You are no sheriff. You are na basi. Ja? Als zogenaamde koning na je basi. Daarmee daag je uit. Hara stekker, Koluku Seipsa. Koluku heeft als zogenaamde koning of vicepresident een wearing handschoen. Dat je moest doen. En if je tak dat je hebt hulp gezocht bij Amerika en Nederland, laat het ook zo zijn. Dat je om vriezen. Dat je om vriezen niks. In op kotegisma je zoekt ondersteuning of hulp naar Amerika en Nederland, of Frankrijk, sorry. Amerika en Frankrijk. Zogenaamd vanaf 17 februari en tegen drugs. Wel, if je tak je zoekt ondersteuning. Migado, atassa de man befeni in een zijn vlucht per first lady BD. Dat schreef in een man sabi ete suma abatas nanga kokaina. Ja toch? Want tembe de pede ma fen wat tas nanga zijn vlucht per first lady bekon in Srananto. Hoe vergiet hij? Of we play vergiet hij? If dat schreef hij in een man zoeken ondersteuning naar Amerika en naar Frankrijk, dan van je zoeken ondersteuning die dat nog die drugscriminelen. Suriname is een doorvoerpost geworden. Na droga ei draai kondreno. Ja toch, het was. Suri change de soort dat die. Dat if dat schreef hij in een mango actie Amerika en naar Frankrijk voor ondersteuning. Dat van aan 90 kilo die je bij de minister voor je spul. Zal lassie uit dat kluis. In een mango actie Amerika en naar Frankrijk voor ondersteuning voor dat drugs gebeuren. Dat je legt uit nou. Dat je aan bestrijdt drugscriminaliteit. O rusref na spotuno. Hara stekker, jos do ete wayari in een zakenkabinet. Ja, dat bakadati afvolk saluku if augia mandat of niet. Mino denk je eerder. Ja, want is het ook. Ik ben lang afkodri. No, ja, bif go sukuf mek ma prede gini ini kantoro. Ete de mai prede gitak ala de belofte sei bedu. Ida plein drape. Ete de mai prede giutak yo mek de man sa beloof. Bestraf de man dis dati. Toch innocent. Je bent schaamteloos. Ja toch? Maar met daag je uit. Als politicus ook. Met daag je uit. Mine voer gedoogpolitiek. Mina ayesi ai amofofu afolk. Mi beda enige wansa betaki als gewisse DNA kandidaat. Geef ik 1/3 deel notarieel. 1/3 deel van mijn salaris terug. Aan het volk. Mi etak altijd if de Nederlandse parlementariërs kan trap bij Sigrid Guadiana. Zij de mek minomang. Mis referee guanga brom tok na DNA tutok. Ah? Mi na verias na nga das fudu af aroko fu afolk. En din afolk pot mi. Ayas na nga das na fu mek you lau. Zolang mi weer wan empi, wan broeku, hemp in de broek, wan su. En mi du aroko, lek fa afolk wani. Ano lek fa mi wani. Ja? Minom du aroko, lek fa apartheid sa mis don wani. Of lek fa mi voorzitter wani. God zij dank me op een voorzitter, zij tak dat nee. Terwijl me op een notu. Ama schreef in een laatste sani ama je pasma. Isabi toch? Hij is ook politicus. Hij was ook ex-minister geweest.
Bewust heb ik niet gekozen voor grotere, zogenaamde grotere partijen. Die bevlekt zijn. Die met vuile nagels overal zitten krassen. Bewust heb ik dat gedaan. Omdat ik weet, ik moet uit een potje gezin. Ik ben niet de beste. Maar ik wil mijn 10 vingers nog schoon houden. Ik probeer rechtvaardig te zijn. Dus als president, de enige oplossing, hou de eer aan jezelf. Je kan je werk niet naar eer en geweten doen. Je hebt het niet in jou. Ja, na de bonu zei bij longo, want archief van Nelly. Ja toch? De pandit zei bij gomesje ane jepi. En natuur nak je baka, wie de balkats moeten terug verwachten. Ja, verbeter de wereld begint bij jezelf. Laatste me tegi. En moet tegi en baka en president, ik daag je uit. Ik, attentie Martin, daag jou uit. Hara-stekker. Hara-stekker. If je gangster, leka VP, of leka pionving, zij doe ik tak Javana moeten eenheid vormen, terwijl de inschrift nog sapsana eenheid, ja, wat aan sapsa veiligheid, daarmee daag je uit, hara-stekker. Ja, if inomang, de geef toe, tegen volk, mi wan hara-stekker, mam no wan, mi no mang, amadis ook cheer mi dadelijk, VPO cheer mi tegen volk pripangi. De volk schreef je nou, sapsa eidu. Dat first AVP nanga en consorten wan kirju, ja, aan plegen burgeroorlog, dat volk de redikba voor bestrijden aan burgeroorlog dat die tegen. Meneer Atensio, thank you very much voor de tijd met Kulturu TV vandaag. Kijk, dit was Kulturu TV Open Mic in Sweetie Sernang, 17e rijkste land van de wereld. Tot de volgende keer. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Sranang, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Degi Sofia, Flora commit new weer, Bronzy Albina, ina still meer. Dape she's ana beautiful. Dape she's ana wonderful. Nikeri, Boroni, komit Saramaka, Matareti Doti, komit Patamaka. Dape go she's ana beautiful. Dape go she's ane. Waar ik me thuis voel, ook aan mato, te ook bij plei doen. Ja, we go stuka, fuka bereik doen, maar we kom baka Srana. De voorbereid boem, hoe schreef je viering alibi en ijsu. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen, hoe kom baka Srana. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zo'n rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand, en ik kan ook niet zwijgen man, yeah. Hou me bij de hand, hoe vet die baka. Ze wana trase, wan koe si baka. Hoe begi papa, hoe je si mama. Wanda wanshi ya faya let die baka. Srana mushai, was kwet die baka. Begi God of knap au fesi en baka.
e wisi fara, maya baswaki, taora lobi in yuati. Oh, your fatherland, Suriname is your fatherland, yeah. Fatherland, Suriname is your fatherland. Get gute mi de mi wan prani tranan kanda no mi eli bilanga mi tangin tranan dat make me biggest par no komita date mi gribi. Who want chin san food de chief mi kanyang and de wan sada Europa o me yari etang. Ma feel des refi le kwanja jatrana man uno hor not lo tambri binus refi una de westrana man. Fatherland, Suriname is your fatherland, yeah. Fatherland, Suriname is your fatherland. Suriname altijd dichtbij, je zat vatten in Meati, Srana.